tout de son travail. And Master says that all these 30 days, the second fellow is always looking at the calendar, when will be the end of the month, when I will get the... Donc, tous les 30 jours, ce deuxième gars, il regarde et calcule sur le calendrier quand est-ce que je vais avoir mon salaire. Il n'est jamais heureux. Tandis que le premier, eh bien, il est heureux dans son travail. Meestal geeft daar een illustratie van twee collega's die op een bureau werken. Die doen exact hetzelfde werk en krijgen exact dezelfde wetten op het einde van de maand. En één groot verschil, de ene is altijd is gelukkig, hij doet zijn werk graag, schept vreugde in zijn werk. En er is een tweede, zijn collega, verdient evenveel, werkt even lang, doet net hetzelfde werk, maar is altijd erg ongelukkig, want hij denkt voortdurend aan de wetten op het einde van de maand. En gedurende de maand hangt er een kalender en telt elke dag af totdat hij zijn wetten gaat trekken. Als je dan de eerste vraag, de vreugde wordt vraagt, hoeveel verdien je, dan weet hij niet duidelijk te vertellen. En wanneer krijg je dat? Daar schijnt hem ook weinig problemen van te maken. En die zijn leven is gelukkig. En het tweede zijn leven, de berekenaar, die zijn leven is één grote app of ellende. Net dezelfde situatie, afhankelijk van de insteek. So in this stanza, Lord Krishna says that if one has no spirit of offering, so then even his physical life is also at stake, because he is not successful even in the physical life, the mundane life. Krishna dit que si on n'a pas cet esprit d'offrande, eh bien même la vie physique en pâtit, on ne saurait pas être heureux. Dus voor iemand die absoluut geen gevoel heeft voor offer en voor delen, die zijn leven gaat ook wat de gezondheid, zijn dagelijks leven wat gezondheid betreft, gaat verder van ideaal zijn. En gaat onderworpen zijn aan alle mogelijke negatieve werkingen. Because people say that, oh, if you do here this work, you will attain heaven and all these things. But you leave of heaven, but when you are here on the physical plane, at least first you should have experience of happiness here, then you will think of heaven or something else. Donc il y en a qui disent oh, tu dois faire ce travail pour gagner ton paradis, mais non, si vous n'expérimentez pas le bonheur ici sur terre, comment voulez-vous gagner votre paradis? En er zijn heel wat mensen die wachten op een beloning. Gans hun leven is voortdurend wachten op een beloning in de hemel. Uitstel van gelukkig zijn in feite. Want waarom zou je dat doen? Je kunt beter hier en nu gelukkig zijn en vreugde scheppen in al wat je doet. So by offering, and the spirit of offering, the one who offers tastes eternity. Donc celui en offrant et avec l'esprit d'offrande, celui qui offre goûte, obtient l'éternité. Dus degene is dus die in een geest van offer leeft, die gaat de eeuwigheid reeds smaken in dit leven. He exists in the cosmic consciousness, which is eternal. Il existe dans la conscience cosmique qui est éternelle. Want hij bestaat in het kosmisch bewustzijn en dat is eeuwig. One cannot tide over his mundane life without offering. On ne sait pas passer sa vie courante sans offrir, sans l'esprit d'offrande. Men kan in zijn dagelijks leven niet rond het feit dat er vroeg of laat moet geofferd worden. Then what to speak of his higher life? Et alors que dire des vies plus élevées, une vie plus élevée? En wat moet men dan zeggen over een hoger leven? That is the meaning of this stanza. Ça c'est la signification de cette stance. Dat is wat deze stanza betekent. And you know, nature is so intelligent. In the creation of God, it is arranged in such a manner that without you are doing something to others knowingly or unknowingly, you cannot live in this world.
Donc la création est faite de telle manière, l'homme est très intelligent, mais la création est faite de telle manière que sans faire quelque chose pour les autres, vous ne savez pas vivre. En de natuur is intelligent en die heeft het zo gemaakt dat zonder dat je iets offert, dat je niet kunt blijven leven. C'est la nature qui est intelligente. Voilà. For example, a person has established a big business concern, Par big exemple, company. une personne a une grosse boîte. So, he has established this, thinking about his profit and his money, what he makes. Donc il pense à son profit, à l'argent qu'il va faire. Er is dus iemand die heeft een grote zaak opgestart en heeft maar één bedoeling, zoveel mogelijk winst maken en zoveel mogelijk geld verdienen. But to make this business, or to continue this company and all this work, he himself cannot do all the work in the company. He has to employ people. And so he employs people, to them he pays his salaries, remuneration. So you see, for his own work, he is compelled to provide livelihood for so many people. So this is the plan of his creation. See, he cannot say, oh, I don't want to make livelihood to all the people, I will do all my work myself. Nobody can do it. Donc le patron de cette usine, il est bien obligé d'engager des gens pour faire tout ce travail. Il ne peut pas dire, moi, je vais faire tout ce travail moi-même et gagner de plus en plus d'argent. Donc la nature est ainsi faite qu'on a besoin les uns des autres. Dus om zo'n groot bedrijf te stichten en dat allemaal zelf te doen, dat is onmogelijk. En daarvoor moet hij dus mensen gaan aanwerven. En onmiddellijk moet hij iets delen. Want die gaan niet gratis komen werken. Another example is sometimes when there is election in a country, and I don't know how it is in our country, and the person who wants to make an election, so he brings so much of money, goes to every house of poor people and distributes this money and asking them to vote for him. So he is not sure whether these people vote for him or not, but he is distributing money. So that is the intention of God, to make his intention like this. So he drives his mind to contest for the election, and he makes him to distribute, because he will not distribute the money voluntarily. But now, because of this, he distributes. So if he realizes this, then if he does it voluntarily, then it becomes yajna. But you see, this is how. Donc, par exemple, il dit, je ne sais pas comment ça se passe ici, mais chez nous, ici c'est pareil. Lorsqu'il y a des élections, tous les gens là qui veulent être élus, les politiciens, ils vont dans les maisons, ils vont chez les pauvres et ils vont leur donner de l'argent pour que ces gens-là votent pour lui. Alors bon, il dit, ça c'est un truc, mais si ils ne voteront peut-être pas pour lui quand même, mais le jour où il comprendra que c'est un truc de Dieu pour lui faire comprendre qu'il doit aussi être capable de donner cet argent aux pauvres sans qu'ils votent pour lui, sans en attendre quelque chose en retour. Ça, c'est yajna. Autrement, ça ne l'est pas. Ik weet niet of je het België daarmee zit, maar als er een verkiezing is, dan elkeen die zich in de politiek gaat wagen, die tracht stemmen te verwerven. En vroeger was het toch zo dat men stemmen verwierf door iedereen te gaan bezoeken, aan huis en huis bezoeken, geld geven, cadeautjes geven, om iemand gunstig te stemmen, om voor hem te stemmen, om een stem te verkrijgen. Alhoewel het nooit zeker was dat het zo was. Hij koopt dus zijn stemmen af, maar hij beseft niet dat de natuur hem min of meer dwingt om dat te doen. Dat hij er gewoon niet rond kan om te delen, om iets te krijgen. Niet enkel voor zichzelf te houden. Pas als hij inziet dat delen zeer belangrijk is, zal hij de mogelijkheid verwerven of kunnen benutten om dat te doen met
op een manier waarop hij geen resultaat verwacht. En iemand weet dat als hij de armen steunt, dat het iets is wat nodig is. Dat dat niet enkel dient om verkozen te worden. Dan pas krijgt hij een bepaalde inzicht in jakten, in dienstbetoon, in behulpzaamheid, in dienen. So, therefore, the spirit of offering, that is most important. And if we realize this and we follow the spirit, then we are liberated. Donc l'esprit d'offrande, c'est le plus important. Et lorsque nous le réalisons, nous sommes libérés. En deze geest van offeren is dus zeer belangrijk. En het is de enige manier om onszelf vrij te maken. So now we proceed to meditation.